Al 4 jaar lang kampt Verwert met het probleem rondom een huis aan de haatstritten van het dorp. Het pand op nummer 63 staat al jaren leeg en is bot verwaarloosd. Een raar ongeschenk voor het dorp, wils er genoeg animo is om het te keepjen en op te knappen. Ik denk dat er best wel gegaarden van wijzen kennen. We hebben hier een protte jongerijn die wil heel graag aan de bak willen. Alleen het komt net op een merken. We hebben er wel, met de eigenaar hoe importeer west van wat ben je op plan ermee? Kunnen we faciliteren, zeg maar. Kunnen we daar wat in budgetten? En dat had wel tassezzingen is dat ooit kwam, meerdere keren wel. En vervolgens gebeurt er niks. Net zisteende dat er geen meesken terug het huis in de struinen, liep er wel wat oors in het paan. Er is wel iets oors wat speelt. En dat kerst eigenlijk net in je lijn lopen met jongeren. En dat is ongedierte. Het dropt wel ongedierte op. En daar had de ombangen dan heel duidelijk last van. Verwert is de kleer mei en wacht het op de hulp van de gemeente Noord-East-Friesland. We rekenen eigenlijk wel op een concreet antwoord van de gemeente. Die had instrumenten daarvoor. Die kan op een gegeven moment wel een eigenaar benaderen van, we willen graag met jou in gesprek. En mocht dat net tot een resultaat komen, en dat is dan in het uiterste geval, dan zou de gemeente handhavend optreden kennen. Maar dat instrument had dwarsbelang Verwert en Hegebeint hem net.